Oergoed 6 weken binnen de gemeenteraadsverkiezingen en de meeste partijen die hebben inmiddels onjoen waar als listloeker op nummer 1 komt. Zou ik de FNP gemeente Dantemerdeel en dat is Timo Heringa en hij is hier bij u in de studio. Timo, goedemiddag, welkom. Goedemiddag, Dries. Ja, de jongste listloeker van Dantemerdeel en volgens mij ook net. Dat denk ik haast wel, ja. En ik denk van de provincie Friesland, ik wil hier van de jongsten. Ja. Misschien landelijk wel. Jongetje hier. Ja. Hoe lang zit je in de politiek? Ja, ik ben geen gemeenteraadslid, maar ik ben wel al wat jaren belutsen bij de politiek. Via die verlien had ik mijn een collega leerling toen nog van het Dagginga College hut maken in de politiek in Noord-Friesland. Dus ik ga wel al wat doen. Maar ik ben jong en ik ga in die zin net ervaring als raadslid. Nee, wij kennen daarvan van volgens mij ook dat Oerenij is kwallen toen. Ja, dat klopt het. Ja, daar heb ik me toen voor inzet. Ja. Nou ja, de jongste listloeker ever. Dus een list met halve mensen bij hem. Hoe ziet die verdeling eruit? Nou, ik denk dat die verdeling er goed uitziet hoe de verschillende dwarken die wij hebben. Maar ik, man, vrouw, we hebben een aantal vrouwen erop te zingen. En ervaren oudere mensen, maar respect voor de mensen. En jongere kandidaten zoals mij. Dus ik denk dat we een goede verdeling hebben. Een hele goede mensen op de lijst, ja. Ja. Even waarom zien. Het oude Tweede Kamerverkiezingen worden FNP landelijk in. Hoe ziet u daarin? Ik zie ook op een kandidatenlijst toen, op plak 20 stier ik, dus ik zie dat wel vaak. Maar de leden die gaan nou af tenminste de verkiezing zou uitwezen dat hem net worden zou. Nee. Nou, de leden gaan zich daar bij deadline en ik besluiten dat we dat net werden aan zullen. Dus daar zie ik volledig achter. Het is een democratisch besluit geweest om als partij daar net weer om mij te gaan. Ja. Nou, is er in Dantemerdeel vanzelf, ja, en wat het oor is, maar het zeggen, dat wordt gedoog of zo. Want ja, eerst is Ferry van der Ploeg naar onderleiding van die landelijke verkiezingen erbij hem uitstapt. Ja. Nou, vrij recent, Jouke Jan Postma met bij naar gemeentebelang Dantemerdeel gaan. Ja, ik zou haast zeggen, wat is er nog hoor met de FNP in Dantemerdeel? Nou, ik zal net ontkennen dat er wat gedoe west is inderdaad. Er zijn inderdaad verschillende leden west die het er net mee eens winnen en die dat voor hun sasvier woog om op te stappen in die zin bij de FNP. Nou, dat is hun kaak west, daar hebben wij respect voor. Alleen wij zeggen een kapitein blootsteen op het skip. Als er een zwaar dreigt te komen. Dus waardoor wij gaan terug. Wij staan klaar met een frisse ploegmeester om terug te gaan met de toekomst. Ja. Met de komende 4 jaar van Dantemerdeel. Nou, laten we even naar die komende 4 jaar zien. Want hoe goed 6 weken zij krijgt al dan binnen die verkiezingen. Wat voor speerpunten staat er op in het programma van Dantemerdeel de komende jaren? Nou, wij gaan de verkiezingen niet maar een thema thuis in Dantemerdeel. Want wij vinden het wichtig dat de mensen zich thuis vielen kennen in haar eigen gemeente. En dat uitziet zich eigenlijk in 4 thema's, 4 speerpunten. En mijn stip op in staat er echt wijnen. Wij willen dat je wijnen kennen wat je wijnen willen in Dantemerdeel. Wij willen naaien voor jongeren, voor ouderen. We willen dat mensen een hele leven in principe in Dantemerdeel wijnen blowen kennen. En wij willen dat naar bouwen naar aard, schaal en karakter. Ja. Dus wat er jocht door een meerskip aan het waken en ook vooral naar behoeften. En dan is het vooral ook wichtig, wij willen dat de wenden betaalbaar binnen. Nou, neem zo al die punten op en die jek heist. We hadden oude een periode een soort listloekers hoorn. Ja. Het lijkt het wel dat al die programma's gelijk binnen. Ja. Wat maakt dit nou specifiek FNP? Ja, het is prachtig mooi dat de partijen een instemming hebben op het gebied van Wenen. Alleen de orde van hier zorgen wij wel dat er te min gebeurd is op het gebied van Wenen. En ik denk dat de FNP daar wel een prut in bieden kan voor de komende 4 jaar hier. En wat u wel onderscheidt is dat wij echt zeggen bouwen naar aardskaal en karakter en behoeften. Want wij willen wel dat er in het dwarpen gebouwd wordt. Maar, en dat wat er gebouwd wordt, er jocht door het onder de dwarpen. En dat er naar behoeften gebouwd wordt. Leven er in bestendige wenden bijvoorbeeld voor ouderen. Ja, maar hoe heb je dan de oude 4 jaar hier met de Waardebest? Want ja, dit speelt natuurlijk net nou. Dit speelt al langer. Ja. Wat voor een rol heb je daarin honger dan in Dantemerdeel? Ja, en als je, wat je ook zei, zijn Jouke Jan en Ferry, die ben natuurlijk uw gemeenteraadsledden west. Die hadden wel vaststellend verdienen en die hadden wel met de Waande west. Alleen wij zien toch wel dat het college daarin toch wel wat meer actie herkent. Dus voor de komende 4 jaar willen wij echt wel meer daarvoor doen. Ja. Hoe is dat ze te weinig die en daar rond de 4 jaar? Ja, ik denk dat er op Wijn echt wel wat te hel in valt nog. Ja. In Dantemerdeel is, nou lees ik nog een bericht ergens op social, even naar Dan Boortje, daar zit geen huis meer te koop. Nee, klopt het. Dat ga ik ook lezen, dat wie van makelaar inderdaad en de wethouder die direct op reageert, dat er een aantal projecten erin.
Ja, het is mooi dat er nou projecten erin, maar we hadden nog weinig resultaat zien. En voor de komende 4 jaar willen wij wel echt resultaat zien. Echt bouwen en echt resultaten hebben, zodat mensen echt wennen kennen. Ik ben zelf niet hier, ik wil aanstaan, ik wil een keer uit de Hoeswij. Dan wil ik wel een keer een mooi plekje, het liefst in Dantemadiel vinden. Ja. Dus ja, daar maak ik me wel het voor. Nou ben je in Veewaarden aan het bouwen. Ze zijn in Reensamergeers, weet ik net als ze er los zijn, daar ben je aan het bouwen. Dantemadiel leidt nog stil. Wat moet er gebeuren om daar meer vaart in te krijgen? Nou, wat je hier in het programma, de gemeente, maar het begint er al mee dat de gemeente regie neemt in nabouwprojecten. En net de projecten maar oorleed om projectontwikkelaars. We willen dat de gemeente zelf actief bezig is met de nabouwprojecten op terrein waar het kan. En er gewoon wat soorten onder dik zet. En daarin vanuit eigen regie bepaalt wat voor wending dat er komen. Wij willen sociale huurwenningen bouwen. Dus hier en keer wenden willen wij voor alle mensen. En het moet een beetje betaalbaar wezen. Er wordt wel bouwd en er wordt wel mooie projecten bouwd. Maar er zijn ook projecten die ben aan en dan kost een wending 5 ton. Dus dat is voor de prutte mensen net bereikbaar. Nee. Dus wij willen dat elke niet werken. Nou lees ik juist in de kranten dat Dantemadiel de lessen van de burger het meeste verhegert. Ja, dat heb ik lezen. Maar 12% even de holle, dacht ik maar. Ja, hoe kan dat? Ja, hoe dat kan. Nou, ik weet wel wat wij ervan vinden. Wij vinden misschien moet je dat even vertellen wat die ervan vinden. En wat ga je er onder de ja, nou, waar ga je in het programma duidelijk op? Nou, wij willen absoluut juist net dat de lessen verzwieren voor de mensen. Sowieso gemeentelijke belastingen en dat soort dingen, die willen wij leeg houden. In elk geval net meer stijgen dan de inflatie. Parkeren bij winkelcentra, dat soort dingen. Dat moet vergees blowen. Wij willen het voor de mensen net dregermaatjes dan het al is in deze tijden. Het wordt net goedkoper voor de mensen. En dan willen wij als FNP absoluut net nog dat net nog minder maatje. We willen de lessen voor de mensen alleen maar verlichten. Net verzwieren. Dus daar leidt wel een opdracht? Daar leidt wel een opdracht, ja. Waarom maar de mensen even FNP stemmen, Tiemen? In je zin? In je zin. Nou ja, viel jou thuis in Dantemadiel. Tiemen, dank voor die taaljochting. Ik wens je succes bij de verkiezingen en van nou eerst een goed weekend. Dank u wel, hetzelfde.